hittebrei. Van voeljong haai en sushi en ik wat krokante piek. Mijn ventje tapas in wat horsje binnen heel uniek. Ik hou van eten, lekker eten, alle dagen weg. Er komt een dag, dan haal ik zelfs mijn eigen Michelin's. Yeah. Ik ben een rockstar van de keuken. Interesseer bij mij op nummer 1. Als nou eens bij mij, kom ze eten. Kijk vandaag op smaak een dikke 10. Ik had dus direct weer wat bedacht, mij zeewier en wat soort. Maar smash potatoes uit de oven is best wel van Horst.